Goedenavond, het Zeeuwse nieuws van zaterdag 23 maart. Damherten op de kop van Schouwen. Het moeten er minder worden, maar dat is nog niet gelukt. Ja, er zijn er nog steeds veel en veel te veel. Dus de laatste tellingen, ze zijn vers, want ik heb contacten gehad. En de conclusie daaruit is dat het weer niet omlaag is gegaan. Dus ver over de 1000 damherten. En dat terwijl het streefaantal 325 is. Een simpele rekensom leert dat er 700 moeten worden afgeschoten. Ja, kijk, dat zou natuurlijk het allerbeste zijn. En als daar regels voor versoepeld moeten worden of andere mogelijkheden gedaan moeten worden. Maar één ding is duidelijk, we kunnen het dus niet af met het gewone jaarlijkse beheer. Er zal wat extra's moeten gebeuren. Want herten veroorzaken niet alleen schade aan tuinen en auto's. Als er te veel zijn, is dat ook slecht voor de natuur. Die damherten die eten natuurlijk ook die kostbare plantjes op. Dus voor het hele ecosysteem zie je dat er echt ingegrepen moet gaan worden ten aanzien van die damherten. Provinciebestuurder Niele liet vrijdag weten de recente tellingen eerst te willen evalueren. Hij heeft wel de indruk dat het aantal damherten al fors is gereduceerd. Harold van der Velde vindt het allemaal erg lang duren. Mijn oproep is, kom zo snel mogelijk met een plan. Natuurmonumenten, Staatsbosbeheer, de wildbeheereenheid, de provincie. Maak er alsjeblieft zo snel mogelijk werk van. Want het kan weer niet zijn dat we volgend jaar hetzelfde concluderen en weer naar elkaar zitten kijken. Ja, er moet wat aan gebeuren. 71 jaar nadat de dijken doorbraken en het water zich over onze provincie verspreidde, worden er nog steeds herdenkingsmonumenten voor de slachtoffers van de watersnoodramp neergezet. In Duivenhoek, vlakbij Kloosterzande, kwamen 8 mensen in de rampnacht om het leven. Voor hen is er vanaf vandaag een plaats waar zij worden herdacht. Ja, ongelooflijk, emotioneel, maar prachtig. En zoveel mensen, zoveel warme gevoelens rond je heen. Het is ongekend. Ik had niet gedacht dat het zo mooi zou worden. Ik heb wel mijn best gedaan om het zo mooi mogelijk te maken, maar dat het dan zo uitpakt. Bent u emotioneel? Jazeker, jazeker. Dit zou niet gekund hebben zonder emotie. Ik ben een emotioneel mens, ja, dat is niet anders. En met die emotie heeft Van Loo alles op alles gezet om het gedenkteken in Duivenhoek te krijgen. Want volgens hem is herdenken heel belangrijk. Ik denk dat duidelijk moet zijn dat niemand voor niets leeft en dat mensen niet voor niets overlijden. Wat mooi is, hier rijden mensen voorbij, die zien die marker, die landschapsmarker, zien die op die muur. Die lezen die namen als het goed is, tot in lengte van jaren. En ze worden tot in lengte van jaren herinnerd aan wat hier gebeurd is. En dat is eigenlijk de bedoeling. Vanaf nu kan iedereen dus bloemen bij de gedenkplek neerleggen. De officiële herdenking van de slachtoffers uit Duivenhoek blijft gehouden worden bij het monument in Kruisdorp. In de Turkse moskee in Middelburg schoven gisteravond zo'n 400 mensen aan om te genieten van het iftar-diner. Het diner is georganiseerd vanwege de Ramadan, een periode van de maand waarin de moslims vasten. De iftar gaat in wanneer de zon ondergaat en dan mag er gegeten worden. Om 7 uur konden de mensen daarom aan tafel. Heerlijk, het was heerlijk en de dames hebben echt heel hard gewerkt. Al dag en nacht zijn ze bezig. Het is heerlijk gekookt en het was genoeg voor iedereen. Het is toch geweldig. Als ik zo om me heen kijk, dan zie je gewoon heel veel mensen van verschillende afkomsten. Geeft gewoon een lekkere kick, geeft gewoon een goed gevoel. Dat zoveel mensen van verschillende afkomsten, verschillende religies bij elkaar komen om echt dit heilige moment gewoon met ons samen te delen eigenlijk. Want niet alleen moslims zaten vanavond namelijk aan tafel. Iedereen was uitgenodigd, moslim of niet. Voor mij is het de eerste keer. Wat vindt u ervan? Ik vind het overweldigend en ik vind het enorm leuk zoals het allemaal aangekleed is. Het is een hele belevenis. Dit is very happy in Ramadan. Many people allemaal eten. Ja. Er zijn er ook christenen aanwezig en zijn er ook mensen van de synagoge uitgenodigd. Dus zo gastvrij en open is het wel voor iedereen. Iedereen is welkom om te komen eten met de iftars hier zo. Deze iftar was zo'n succes dat ook volgend jaar weer iedereen welkom is om te eten in de moskee. Op het strand van Westerschouwen waaide het hard. Maar werden ook schelpen geteld. Het liefst in zoveel mogelijk verschillende soorten en maten. En vervolgens zitten we lekker warm binnen, brengen we ze op naam, kijken we wat we allemaal gevonden hebben en vullen we het telformulier in.
Schelpliefhebbers mogen ze niet lukraak van het strand plukken. Achter het tellen zit een bijzondere techniek. Je trekt in het zand een cirkel, een spiraal maak je. En langs die lijn, daar verzamel je 100 schelpen. En die ga je dan sorteren. En als alles in kaart is gebracht, weet je meer dan alleen welke soorten schelpen aanspoelen op Westerschouwen. Kennis is macht. Door dat jaarlijks te doen krijgen we een beeld van de schelpenstand. Dus zowel van oudere schelpen, fossiele schelpen, als ook het verse materiaal wat aanspoelt. En dat is als het ware een spiegel voor de huidige populaties die nu in zee leven, in de Noordzee. Volgende week wordt duidelijk welke soorten vaak en minder vaak gevonden zijn. En de zon begint te schijnen, dus wij gaan gauw tellen. In Zeeland werd dat ook gedaan in Renesse, Oostkapelle en Katzand. De regen van gisteren bracht op veel plaatsen zo'n 10 mm aan neerslag. En daarna was er na de beurt aan opklaringen en natuurlijk ook buien. En de bewolking kwam vaak in een soort van straten voorbij. En er waren ook fikse buien met hagel en lokaal ook onweer. En in zo'n verdere bui zakte het terug naar 5 graden. De maximumtemperatuur kwam uit rond 9 graden. Vanavond is het even wat droger, maar vannacht neemt de kans op buien weer toe. En de wind draait bij naar west tot noordwest bij minima van 5 tot 7 graden. Morgen zijn er verspreid ook buien in zowel de ochtend als de middag. Morgenavond is het in het algemeen wat droger. En tot die tijd is er windkracht 4 tot 6 en aan zee soms windkracht 7 uit west tot noordwest. Het is daarmee ook koud, er zijn ook iets minder opklaringen, al is de maximumtemperatuur opnieuw 8 à 9 graden. En dat drogere weer van morgenavond zet door. Maandag kan er nog een kleine bui vallen, bij een zwakke tot matige zuidenwind en 10 graden. Daarna is het 11 à 12 graden met wat zon en woensdag weer kans op een bui. Tot zover deze Zeeland Nu. Zometeen Zeeland de Week. Een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Fijne avond.